De boze bezorgers verzamelden rond 4 uur op het Museumplein. Want actie is volgens hen hard nodig. Van ruim 1750 bezorgers worden de contracten niet verlengd. Zij moeten zich bij de Kamer van Koophandel inschrijven als ZZP'er om bij Deliveroo te mogen blijven werken. Maar dat is moeilijker dan gedacht. Ik heb inderdaad wel van andere collega's gehoord die dan bij de KVK komen en die zeggen dan tegen ze, ja, je moet helemaal niet, je bent helemaal geen ZZP'er, je bent gewoon iemand die in loondienst hoort te zijn. Het grote probleem is dat alle lasten van het bedrijf komen op onze schouders te liggen. Verzekeringen zelf regelen, je administratie goed bijhouden, bij de Belastingdienst moet je dingen inleveren. Ja, als gewoon een werknemer heb je dat helemaal niet. En dat het regelen van verzekeringen belangrijk is, wordt pijnlijk duidelijk wanneer een collega-bezorger van Deliveroo hard ten val komt. De man moet met hoofdletsel naar het ziekenhuis. Bezorgers komen vaker in dit soort situaties terecht. Het is toch wel zwaar, maar ook gevaarlijk werk. Zeker in het verkeer hier in Amsterdam. Ja, er gaat af en toe wat mis. Ja, dan heb je een groot probleem als je een ongeluk hebt gekregen. De actievoerders stellen dan ook duidelijke eisen. Geen ZZP'ers, maar contracten. Daarnaast zou het ook fijn vinden als ze echt naar ons gaan luisteren. En dat we kunnen overleggen met ze over de arbeidsvoorwaarden, dus een cao. En voor de mensen die al lang bij ons werken en die graag een vaste dienst willen treden, ook een vast contract kunnen krijgen. Gisteravond stuurde Deliveroo het volgende mailtje naar haar werknemers. We vinden dat iedereen het recht heeft om zijn of haar overtuigingen te uiten, maar dat we agressiviteit in het uiten daarvan niet ondersteunen. En indien blijkt dat er riders zijn geweest die jou hebben belemmerd in het doen van je werk, wordt dit gezien als serieus wangedrag, hetgeen kan leiden tot disciplinaire consequenties, zoals het beëindigen van de arbeidsovereenkomst. Dat kwam eigenlijk best wel intimiderend over. Het is ook heel dom, want waarom zou je mensen ontslaan als je altijd mensen tekort hebt?